Ben je Molles Jellers heen geweest? Nog net. Vuurdoor van Ameland. Ja, vuurdoor met Ameland. Lijkt het je leuk? Ja, heel leuk. Je stond dat hele oers heeft hoe het gaast was zelf ik wennest. Ja, dat is wel vet. Maar waar is nou het zwaar in? Oh, in Paken. Hij wennet er beneden. En mijn beppen en mijn broertjes, die zitten daar. Oké. Maar geen hecht is? Nee, ik net. Mijn broer wel. En dat is het broeken van Anne Rens? Ja. En hoe vies het je boom? Heeg. En hij is alleen bij de raam stond. Twee. En hoe wie dat? Eng. Ja? Ja. Dus eigenlijk wil ze snel mogelijk weer naar beneden of? Ja, en zolang ik hier bij de muren steen, hoeft het net, maar... Oké. Was nog één stapje dorst? Ja, dat ken ik nog wel. Doe dan. En nog één? Nog één? Ah, dat best wel heel lang. Best op de helft. Ja. En nog één stapje. Maar nou vies het eng worden? Ja. Well, there's a bridge and there's a river that I still must cross. Nog één stapje? De steen. Ja. Ja. Niet wel aardig toch? Of? Ja. Stapje op stapje. Wat ik net naar buiten zeg, ja. Ja, dat... En nou even zo een beetje naar beneden zien. Ja. Het lijkt het alsof kat die omvalt en in het water valt, maar... Ja. Dus dan gaan we maar even door de kant op zien. Ja. Straks. Janna en ik die zo'n een soort skatebaan bouwen. Daar mochten we net om meedoen. We mochten net daar ergens mochten we net meedoen aan een skatebaan Dus bouwen. toen gingen we zelf inbouwen, maar dat lukte net. Toen gaan we een hut bouwen. Dus dachten we dan nog even maar een hut bouwen. idee. Maar je trein eigenlijk. En toen ben er heel volle band bij kwam en die woon ik Ja, ook graag de hele meedoen. buurt. Want die wonen eerst er net meer bij en bij hadden omdat het eerst nog zo'n licht stukje wie, maar nooit wat groter, dus nu kan ik wel wat meer bij en bij. Ja, en nou is het ook wel heel gezellig, maar je dan. Dank je dat succes, dat idee van je. Ja, en veel handen maken licht werk, hè? En hoe zit het eigenlijk met de liefdes? Ik en mijn haar. Ja, hun hebben mij zwaan, hun met een stijltje. Ja, mijn is je net. Maar ik heb wel verkering, maar die is je net. Die werd in Burgum. Ja, Ja, maar Anne
Janneke. Hun zwaan al verkering, Jort en Jelle. En serieus? Maar je bent er volop aan bezig dus. Ja, elke dag wel. Ja, maar alcohol bedoel ik. En hij komt verven. Ja. Oh, dat, ja, sorry. Maar zo zit hij hier dus? Ja. En waarheen met dan hoor? Van alles. Jongens. Jongens. Famkes. Nee. Als je maar wel al jaren in het. Ja, dat Ja, bij mij is het nog groter dat er meer mensen in Ja, want we gaan je rekken sliepen dus. Ja. Ja, het wat hieter is, is simmer of zo. Ik wil dan op het dak sliepen. Nou, succes! De rollen. En mogen wij dan even langskomen, hè? Ja!